Het jaar 2015 is een jubileumjaar van de Noord-Limburgse band Rauwenheze. Ze bestaan 30 jaar. Er zijn concerten, er zijn activiteiten, er zijn beuk. Maar er is ook een echte tentoonstelling. Hier in het Limburgs Museum in Venlo. Ja, en hier helemaal boven in het Limburgs Museum is een grote tentoonstellingszaal ingericht met allemaal spullen die over Rauwenheze gaan. En ik heb vandaag 6 afspraken met alle 6 bandleden van de band. En die gaan mij hun favoriete plekje laten zien van de Rauwenheze tentoonstelling. Hij is zanger, hij is songwriter, maar hij is ook gitarist van Rauwenheze, Jacques Poels. Neven me in de tentoonstelling. Ja, wat is die favoriete plek hier in de tentoonstelling? Leid ons rond. Ja, dat is niet te zeggen. Dat hebben we even een foto gemaakt met iemand in een rondnemen. Een mooie achtergrond. Ik zeg, nou ja, dat woog ook klikt. Het is hier eigenlijk, over zitten er verhalen vast. En eigenlijk is het allemaal mooi vormgegeven. Ik heb geen favoriet plekje. Zullen we naar Ierland gaan? Dat staat een goeie. Ierland, als je ergens met mij naartoe wilt worden, ik word op veel al gelukkig van weer, dan is het Ierland. Doe best 30 jaar bij de band, hè? Ja. Ja, nou, we weten dat. Kunnen we dat ook opschrijven? Dan hebben we een van de oudste bandleden nu erbij. Ik heb in de wieg gestaan, zoals ja? Theo en Ja? Flip ook. Ja, 30 jaar. Hey, Ierland, wat zien we? Ja, nou zijn we ineens allemaal Iers. Niet alles Iers, Vlaken weet niet zo heel veel Iers, dat is meer de Texaan en de Joeksepel makkelijk zat. Ook niet, dus die Amerikaans als het maar kan, maar door Shane McGowan. mijn man Shane McGowan, die stond op Pinkpop ooit en toen waren we nog als mannetjes zaten we in het publiek en die speelden door. En dan huurde hem ook nog eens niet. Oh nee, dit is Vlaco. Vlaco ook altijd. En toen stonden we weer door. Naar hun te kijken op afstand. Heel ver weg naar achter. Ik denk hier ergens zo in de... Dat zal ik zien dan met de ogen dicht zijn. Ja. Op dit plekje door aan de rand van het terrein. En toen moesten we pookjes spelen. En ik weet nog dat we toen... tenminste ik hoopte ooit nog een keer door op dat podium te staan waar Mr. McGowan dronken waarschijnlijk... zijn muziek stond te maken. Wie altijd, maar de droom is uitgekomen, hè? Die droom is uitgekomen. Toch hier al even, 30 jaar Rauwenheze, één hoogtepunt. Ja, dan moet ik toch weer Pinkpop, hè? Ja, dat was toch ja, 92, dat was echt... Dat was voor ons echt zo'n maakbaar moment dat je er speelt, het eigenlijk nog niet beseft, afloopt en een microfoon van Mars Smeets onder de neus krijgt en die zegt dat het geweldig was en dat besef langzaam doordruppelt. Dat je toch wel wat gedaan hebt, waar je nog heel veel plezier van hebt gekregen in je leven. Dat je nog alle kranten gekocht, we hadden nog geen multimedia toen. Of had nog geen Twitter. Niemand Twitter erover, nee. Precies, dus we gingen alle kranten kopen, het Parool, de Telegraaf, de Volkskrant, de Limburgse krant en we lozen het en we lozen dat we het goed hebben gedaan en daar genieten we nog tot op een dag van vandaag van. Doe best geen 30 jaar drummer van Rauwenheze. Nee. Ik ben er, Henk even uit de kop, 89 ben ik erbij gekomen. Wat ging dat? Rauwenheze bestond toen, bestel maar bezoekt en we waren volop in de weg aan timmeren. En die had je toen een optreden, een dialectpopfestival, was in de Melkweg in Amsterdam. En ze zaten toen zonder drummer en toen ben ik door Jacques gebeld en heb me gevraagd of ik vallen, of ik er zin in heb om dat te doen. Ik koos Rauwenheze daar wel en daar was bestel maar rond in het titel. Ik vond het een geweldig liedje. En, de eerste keer toen ze me gevraagd hebben, heb ik nee gezegd. En dat ik dacht van ja, dit is wel zo'n bandje en weet wel, dat is wel veel opbouwen en weinig door en altijd dat is laatste en ik ken het wel. Maar toen daarna heb ik ze spelen en toen dacht ik van Thomas, ik toch wel speed vind dat ik dat niet gedaan heb. En van het een kwam het ander, heb ik ingevallen. En het invallen is gebleven, wat nou is, ja, dus altijd gebleven, ja. Hey, Rauwenheze en Vlaco, daar wil ik het met dit jaar over hebben, maar dat is een dit eindje, gewoon maar even. Ja? En dit is een Vlaco. Ja. Van alles meegedaan. Dat is het, hè? Ja, nu snap ik wat je bedoelt. De oude Mexicaan. Ja. Maar ik zie ook een heel bekend drumvel. Want dit drumvel is dat drumvel wat hier ook hangt. Ja, klopt. Maar is de drummer? Ja, dit is dezelfde drummer. Dat is in welk jaar hebben we het over?
Ja, maar die doet is een schaal in het begin geweest. Dat is een stuk jonger. Maar wat wil met dat drummen? Wat wil je met, hè? Je hebt het me ook een keer verteld. Dat was in dezelfde tijd als we het net over hebben. We moesten spelen in, ik meen dat het door een roosje was, maar dat weet ik niet zeker. En we zaten door in het vuurprogramma van Flaco, de grootmeester zelf, want daar hebben we veel cd's van, daar hebben we veel naar geluisterd. Grote accordeonist, grote Tex-Mex, met iedereen gespeeld in de ganse wereld. Veel naar geluisterd en net zoals de Los Lobos en zo en de Pokes, maar Flaco heel veel naar geluisterd. En op een gegeven moment waren we de storm in het vuurprogramma en moesten we 3 optredens zaten we in het vuurprogramma. Of aan dat er één was. En dat was zijn eerste in de reeks, in de serie. En dat was 's middags door en we waren aan het soundchecken met een paar man. En op een gegeven moment komt de manager naar me toe van Flaco en die vraagt of Flaco me even kon spreken. Dus ik krijg iets van trillende knieën. Wat gebeurt hier? Dus ik was al blij dat het eigen repertoire een beetje onder de knieën van mezelf. En toen vroeg hij dus of ik even de avond bij hem, omdat ze een drummer met heimwee, hij mist his mammy, vertelde hij, terug is gegaan naar Texas. Dus hij zat er zonder drummer. Ik zei, ja dat kan niet, dat gaat niet lukken, die eigen liedjes al, en dan, ik ken wel veel liedjes van maar of dat dan, dat was geen plan, dan zei hij wel, dit is een Zydeco en dit is een Wals en dit is een dat, en dat knikt hij wel. En zo is het gekomen. We hebben het ook vaak over hoogtepunten met de band. Eerder band het heeft wel zijn eigen hoogtepunt, Pinkpop wordt veel genoemd. Wat is 10 hoogtepunt met Rowanese? Ja, kijk hier, als je hier dit museum rondloopt, dan zie je heel veel dingen die je eigenlijk al vergeten. Dus ik zag dat een clipje wat ik al gaans vergeten was, hoe gek dat klinkt. En dan zit ik verrek, denk je dan. Inderdaad, dat hebben we ook gedaan. Als ik dit zie, dan denk ik, dat was ook wel mooi. Het was ook een hoogtepunt op dat moment. Maar ja, als je het allemaal goed gaat smeren over de jaren, dat we bij elkaar zien, dan denk ik, ja, dat viel bij mij Pinkpop ook al. Pinkpop 92 ook al. Maar dat kan wel eens wisselen met Los Lobos samenspelen in Paradiso Live. Dat zit ook wel heel hoog bij mij. Maar het vuurprogramma van de Stones was ook zoiets. Dus ja, het zien allemaal van die dingen, dat werd het toch niet. Ja. Het geluk zit overal en de herinnering natuurlijk ook. Dus, hoogtepunt, het was achteraf. Hè. Is dat wies gezegd? Theo Josten, gitarist? Ja. Rowanese? Ja, al 30 jaar. Gewoon hoe lang al? Ja, ik ben vanaf den beginnen ben ik binnen bij de band, ja. Dus eigenlijk samen met Jacques? We zijn eigenlijk allebei de originele leden van vroeger die erbij zijn gebleven. Jan Flips was ook samen mede-oprichter. Dat is Jorg Leeuweg. Ja, Jan is met zijn 50-jarige leeftijd is hij bandpensioen. Welke plek in deze mooie tentoonstelling is je favoriet? Hoe moeten we reageren meteen? Ja, ik ben laatst nog even met mijn familie hier geweest. Mijn moeder wordt 86. Ik zeg, kom, dan moeten jullie allemaal even komen kijken. En ik vond het eigenlijk wel grappig om naar die hele oude foto's van vroeger te gaan kijken. Dan vind je ook de oude bandfoto's, of wat ga je daar zien? Ja, oude bandfoto's, oude bandleden. We gaan nog terug, we gaan naar voor de band. Want hier hangen 2 belangrijke foto's volgens mij, hè? Ja, dit is wel grappig eigenlijk. Dit zijn eigenlijk de 2 bands die voor Rowanese er waren. Bad Edge, waar Jacques Poels zanger-gitarist was. Dat is Jacques. Ja, nee, maar anders een beetje los als misschien, hè? En de kiekers het niet. Ja, en waar ik zelf vroeger ook fan van was. Ja, in het dorp, was dat de band? Ja, dat was de band, de trots van Amerika en omstreken. Ja. En wij gingen ook met vriendjes naar Bad Edge kijken. Ja, is in de boven en linkshandige gitarist, dat moest je zien. Ja, hier in die leerbox, dat ben ik inderdaad, met die rode kabel. Dat is de enige foto die ervan is. Jan Flipsen en Mark Dekkers, de eerste drummer. En dat was de Legendary Texas 4. We kosten 3 akkoorden, maar we hadden zoiets van... toch al legendarisch. Gewoon legendarisch nu, maar misschien was het wel legendarisch slecht. Ja. Maar het was wel zo van, we wilden dat podium op en we deden dat gewoon. Gaas erop. Wat van muziek? Rock, ja, wij deden toen ook eigenlijk covers, Herman Brood, dat soort dingen eigenlijk. En, eigenlijk in dezelfde linie eigenlijk als wat Bad Edge deed. Dus dat was wel weer hetzelfde. We waren ongeveer dezelfde soort bands. Alhoewel Bad Edge natuurlijk veel meer optredens hadden. Die hebben ook 10 jaar bestaan. Dat wordt toen al heel erg populair eigenlijk in die eigen omgeving. Hey, en dat zijn Rowanese foto's? Ja, dat zijn eigenlijk de eerste foto's van de eerste optredens. We hebben met Rowanese een paar dialectliedjes opgenomen, carnavalsliedjes. En dit was eigenlijk het eerste
popoptreden in Walhalla in Zevenum, popcentrum. Het jongerencentrum, ja. Jongerencentrum, waar wij als eerste optredens hebben gedaan. En vandoor hoe het eigenlijk verder gegroeid zien. We hadden toen maar een half uur programma, dus er waren een aantal liedjes die we moesten dubbelen, omdat we 3 kwartier moesten spelen. Wat is de meest dierbare herinnering aan die 30 jaar? En Rauwenijs natuurlijk, hè? Ja, de dierbare herinneringen, ja goed, daar kom ik natuurlijk op de clichés. Dat Pinkpop natuurlijk een magisch moment was. We vulden toen op dat podium dat hetgene was waar we altijd van gedroomd hadden. Dat die doorbraak zou je gaan zien. Maar ik werd ook wel andere, misschien minder bekende magische momenten. Bijvoorbeeld deze foto is geknipt bij de Grote Prijs van Nederland volgens mij. Nationale bandwedstrijd. Ja, precies. Waar je een tapeje kon insturen, cassettebandje kon insturen. En wij deden toen nog dialect en Engelstalig. Ja, we waren toen nog echt op aan het twijfelen, wat moeten we nou? En dat we dus een bandje opstuurden onder de naam Rauwenijse Dialect. En dat we een bandje opstuurden met een Engelstalig liedje van ons. Onder de naam La Bianca was dat. En die naam moest toen snel gekozen worden. Met de Engelstalig worden we niet geselecteerd en met dialect wel. En dat achteraf heeft dat misschien wel heel veel gezaagd voor ons. Dat wordt de splitsing van... Dat was misschien toch wel een soort van splitsing dat we dat voor de dialect gingen. Het was eigenlijk juist een keuze in beperktheid. Maar wel kiezen voor identiteit. En dat heeft dus natuurlijk wel geen windeieren gelegd. Juist te kiezen voor het kleine, heeft dus groot gemaakt. Ja, als iets de muziek van Rauwenijse kenmerkt, is het toch de trompet. Want er zijn heel veel bandjes met een accordeon en een gitaar. Of een saxofoon. Maar de combinatie accordeon-trompet is niet echt voor de hand liggend, hè? Nee, dat klopt. En ik weet nog dat muziekzaak vragen in Panningen. Ja? Die vroeg ze toen nog, de literatuur, wat vind je er nou van? Ja, ik snap die trompet niet, zei hij. Ik had voor een saxofoon gekozen. Dat zag ik toen. Oké, we hebben ongelijk gehad, hè? Ja, ik weet het niet. Het ongelijk gehad. Ja, goed. We gaan hier in dit tentje kijken, van boem naar roem. Ik zie wel een trompet aan, Jacques. Ja, dat is ze. Dat is een mooie trompet. Maar is dat de trompet van die legendarische optreden? Ja. Want wat alle bandleden, ik kan het eerlijk zeggen, je hebt het altijd nog over Pinkpop. Het doel begint zo voor Roskilde. Ja, ik neig toch meer naar Roskilde. Hoewel de doorbraak zeg maar Pinkpop is geweest, heel zeker. Maar ik vond er nog wel wat in daar. Hectisch. Omschrijf dat eens. Hectisch is. Ik vond het hectisch en stief aan de zenuwen natuurlijk. Want ja, er stond toch een hoop mensen. Ja, nou afloop is dat natuurlijk wel... dan is het zo'n ontaarding. Dan denk je, godverdomme, dat heb ik toch nog eens even gedaan. Dit is nummer gaan nooit optreden, die foto. Dit is Roskilde. Dit is Roskilde. Maar ik weet niet, dat ging veel gemoedelijker. Dat je dat al gewend was, zeg ik maar, het Pinkpop gebeuren. Dit was een jaar later of nog een set. Nee, ik denk een jaar later. Toen gingen we met de bus in, met een hoop sporters. Dat was echt perfect geregeld en dan hing ook een beetje een gelaten sfeer, weet je wel, van nou. En dan moesten volgens mij 12 uur 's middags optreden. Ja. Maar wat herinnert zich dan echt van? Wat is de... Ik vond sowieso dat, qua spelen, vond ik dat er op Roskilde beter gespeeld wordt als... Op Pinkpop? Ja, echt wel. Vond ik, hè. Dat is gewoon persoonlijk. Nou, toen heb ik al uitbergen. Is een kwestie van geduld, rustig wachten op je dag. Hetzelfde geld zei die jongen eigenlijk van Pinkpop werd, maar ik voor mijn gevoel, ja ik weet niet, er hing niet zo'n druk op als een Pinkpop, zo moet ik ook zeggen. Ja. Dit was weer de weg, Pinkpop, ja dat is toch een eigen provincie. Ja. Maar ik weet wel dat een heel ontspannen sfeertje en ook weer terugweg, ja dat was fantastisch. Ja. Maar dan toch hier als trompetist, hè? Ja. Je kan boete toeteren, sorry. Je kan ook binnen in het theater spelen, hè? Wat heeft in werken? Dat vroeg je me wat. Als je me nou vraagt, eerst keer een theater, ik vergeet me niet man. Als we dit gaan blijven doen, dan is het toch al van denken, maar toch zijn ik om mee te kijken. Ja, want? Ja, ik sta echt stief van de zin. Maar wat is het verschil tussen een theater en een feesttent of een festival? Feesttent, ik bedoel, dat publiek dat giet door elkaar het wel. Die zijn ook handig ook luisteren denk ik, maar theater zitten mensen.
Ja, zo, nou dat is dan maar als het wel. En nu is elk nieuwtje in het theater. Echt alles. Je kunt nu weer aan blazen. Ja, ik kunt wel een beetje weer aan blazen. Maar ik kan niet toeteren, weet je wel. Dat Duitse dan in een festival wel is gewoon omgedraaid Ja, met en dan kun je als je vertellen. denkt, van een trompet met een bugel of andersom. Dan denk ik, als ik maar even weet wel. Ja. Maar daar is het gewoon neerzetten en... Spelen maar. Maar ik moet zeggen, door de jaren heen, omdat je dat lekker doet, maakt het me niet meer zoveel uit. Ja, 1984, dat was het allemaal begonnen. En als ze dan het museum rondloopt, helemaal zo die hele zaal rond, dan komt ze uiteindelijk hier aan het einde van de tijdlijn. 2015, 2014 en bij 2013 stuit Jan Flipsen kondigt zijn vertrek de band aan. Speelt zijn laatste slotconcert. Opvolger is Vladimir Geels. Vladimir Geels. Hey, hoi Henk. Het jongste bandlid toch van Rowan? Ja, de laatste wissel. Wij hoeven alleen maar dit stukje met jou door te lopen, hè? Eigenlijk, ik had net uitgerekend, dat is minder dan 7% van het totaal. Ja. Is die tentoonstelling hier, hè? Is dat een soort hernieuwde kennismaking met de mannen waar jij al nu inmiddels al 2 jaar mee op tour bent? Ja, ook. Ja, zeker. Ja, je ziet het natuurlijk in de bus en je hoort verhalen. Maar het is niet zo dat ze fotoalbums bij hebben of dat ze alles bijdragen, want ze zijn het al zo gewend. Ja. Toen ze dit vroegen, moesten ze allemaal heel diep op zolder in de kelder mijn moeder gaan vragen van, Maar jij hebben we niet, nog spullen? Jij niet, hè? Ik niet, ik heb bijna niks. Nee. Staat er iets van jou? Ik heb natuurlijk op deze plaat gespeeld. Ja, en de filmmuziek heb je ingespeeld van helemaal? Nee, de filmmuziek was eigenlijk al bezig. Ja. Maar de plaat is eigenlijk opnieuw gespeeld. Dus eigenlijk had ik eraan eerst de soundtracks gemaakt. En de cd's hebben in Brussel gaan opnemen. Dat was mijn eerste klus met de Ja, maar hier zei je wel al, hè? Zo, een van die eerste publieke optredens dan. Ja, toen ik erin kwam, toen ging het gelijk heel hard. Die cd, een tour. Ja, ik moet je zeggen, want ik had al een beetje moeite hier met die opening. Want? Ik vind eigenlijk dat... Ik vond dat te veel eer voor mij. Ik had zoiets van, moet Jan er dan niet bij zijn? Ja, want, Jan Flipsen. Ja. Maar dan gaan we het anders doen. Ja. Stel nou, dat is te veel eer, want dat moeten ze met mij niet doen, dus wel eens met jou waarschijnlijk ook niet doen. Als we nou 30 jaar Vladimir Geels hadden moeten inrichten, dan hadden we Noordkaap gezien, waar je bent geweest. Je hebt Triggerfinger heb je gedaan. Ja, ik heb in België heel veel grote bands en aan alle podia gespeeld. Ja. Dus we hadden wel wat kunnen inrichten. We hadden iets kunnen inrichten, maar dat is een ander verhaal. Ja, dat is een ander verhaal. En dat is ook, natuurlijk ook, vind ik ook wel maf, want ik leer ze nu kennen. En je hoort wel verhalen. Is dat maar zo? Maar je ziet, als je die foto's ziet, dan zijn het zijn altijd waarschijnlijk dezelfde gebleven, maar toch ook weer niet. Het is ook wel, het waren toch ook hele andere mensen. Het heeft ze wel gevormd. Ja. Je bent nu vast bandlid. Ja. Toch meer als dat, hè? Dat is heel iets anders, ja. En dan, ja. Vergelijk dat eens met, waar kun je het mee vergelijken? Ik kan me daar niks bij voorstellen namelijk. Wat heel veel mensen vaak niet beseffen is dat je met zo'n baan, dat veel intensiever is, dat je veel langere dagen maakt vaak. Het is heel onregelmatig en je ziet elkaar meer dan je eigen vrouw. En met je eigen vrouw dan kun je leren leven. Maar dan, heel veel mensen zullen wel ervaren dat het nog moeilijk is om een bank samen uit te kiezen of een beslissing te maken. Ja, maar dat doe je met 2 mannen, hè? Ja, ja, maar dan ben je met z'n 6. Ja. En dat is natuurlijk dat is een hele prestatie om 30 jaar samen beslissingen te kunnen maken. Mijn favoriete plekje is natuurlijk hier. Natuurlijk hier. We gaan weer naar het festivaltentje, de Pinkpop Roskilde tent. Kijk. Het applaus klinkt nog een klein beetje. Ja. Want? Ja, dit is zo'n moment. Ik was zo jammer, want ik ging altijd naar Pinkpop, maar net die dag moest ik zelf spelen. Ja. En ik woonde in een kraakpand met 11 mensen en die andere 10 waren geweest, die kwamen terug en er was van alles. Er waren punkers, er waren hippies, er waren... maar iedereen vond Rowan Hees te gek. Iedereen had het erover. En als je die beelden daarna bekijkt, dat was een heel opzwepend en heel energiek optreden geweest. Hey, en hier dat hè. Jeukt dat? Ja. Want? Maar dit is echt gewoon, het is een Yamaha Dat bas. is, maar het is niet zomaar een Yamaha bas. Het is een bas die je nou niet meer ziet, maar die in de jaren 80, en er waren er een paar. Petit Symmetric is die ook gebruikt geweest. Bekende Belgische band ook, met Arno Heentjes, ja. En het is eigenlijk, dit is wel de sound van het begin. Ja, hier zie je Jan, kijk. Op die bas? En het is een typische sound, het is natuurlijk ook, de bassist heeft natuurlijk ook zijn aandeel, want hoe hij speelt en zijn vingers. Maar deze bas, ik was er toch wel eens aan het denken, want ik was wel eens op Marktplaats aan het kijken, dan zou ik er niet zo eentje kunnen krijgen. Dit is wel de oersound van het begin van... Wat we nu horen, dat is die bas. Ja. Ik zou hem heel graag willen vastpakken, maar... Het zit echt dicht hoor. Heb je geen hamer bij? Nee, heb ik niet bij.
Dit is hè? Ja, dat is de track zakt in op Pinkpop geboekt dus. Is die bijzonders aan, behalve dat er een enorme hoop plekbandje op zit hier? Ja, de plekband, Ja? daar zit zeg maar de equalizing onder, de toonregelaars. Oh, oké. Dat zit eronder, maar dat wordt altijd veel te naad. En die wil het afplekken. Ja, kraken. Anders dan leept er allemaal vocht in en beren leept erin. Dus, maar die is overal wel een beetje afgeplekt, want de kwaliteit was niet zo heel goed. En die hong na verloop van tijd hong alles los. Okay. En, Dat is netjes op een angelmerk gestaan. Ja. Hey, ik wil me tegen het Rowanese jaar doornemen, de 38 tentje. Wat zeg ik, wat is dit? Dat is goed. Ja. Want eigenlijk is het zo, als je in een band als Rowanese speelt, dan hebben ze bepaalde soorten optredens. Dan hebben ze de tentoptredens, de theateroptredens. Het slotconcert is een beetje zo'n jaarkransachtig idee. Hè? Ja. En dat kennen we in deze tent volgens mij heel erg goed zien. Ah, de muziek speelt. Maar hier hangen ook andere optredens, zie je, hè? Vertel eens, wat stelt tegen die het leuke van die Rowanese is dat ze, of van muziek is eigenlijk, dat ze heel veel verschillende dingetjes doen. We hebben ons gelukkig nooit beperkt tot maar één ding, tot niet alleen de feesttent, tot de Zuur Begoos, maar ik ben nog goed, dit was de eerste theatertour, Rowanese Giet Friend. Met de toneelclub? Ja, met de toneelclub, ja. En dat was het eerste probeersel in het theater. We hadden nooit in een theater gezeten en we waren toch zenuwachtig. Dat was gewoon niet normaal. Maar dat is eigenlijk de opstap geweest dat waarom dat we nou nog in het theater zitten. Dat heeft ons een beetje gebracht dat we ook altijd iets meer van het theater hebben willen maken. Niet alleen maar liedjes spelen, maar vooral met een verhaal en met een regisseur? Met een regisseur. Dus daar is dit de opstap van. Wat is er met die koptelefoons zien? Ja, dat is eigenlijk een heel bijzonder concert geweest. Dat was het stilteconcert in de Piel. Met Angelbeurt, die je op instrumenten spelen, die ze niet huren. Maar de mensen op de koptelefoons wel. Dus als ze de koptelefoons afdeed, dan huren ze alleen een beetje in de verte een stem van Jacques, of het geluid van Jacques. Maar de rest niks, en een beetje raspen. Maar als ze de koptelefoon op staat, dan huren ze compleet Rowanese. Ja, dat was een geweldig initiatief. Dat hebben we 2 of 3 avonden gedaan. En dat zou ik nog wel een keer terug willen doen. En dit is eigenlijk ook iets geweest dat behuurt bij als favorieten. Never the Pokes en met spullen met Flaco. Is spullen met Los Lobos en Tjel Caliente. En dat was voor het programma Paradiso Live. En ik weet eigenlijk niet precies. Oh, dat is in 1999. En er kwam eigenlijk als een droom uit om samen met deze band samen te spelen. En dat heeft wel geleid tot, voor 2 jaar terug zijn we dan een keer naar Los Lobos geweest. En ze vroegen meteen, kom even achter, even binnenbuurt. Dat bandje is er nog steeds? Ja, dat is steeds ja. Die banden zijn er altijd wel gebleven, ja. Dus dat is zoiets moois. Dat staat wel in de top 4 denk ik van iedereen van de band. Zou het nog een keer mogelijk zijn? Zorg hè? Ja, ik zou het ook, zoiets dat zou wel mogelijk zijn, ja. Dat zou ik ook geen willen. Want de onbevangenheid van toen, want ik denk dat ze er redelijk onbevangen best ingestapt als band toen. Ja, die moesten toen ook, best wel, als helden, best wel. Maar dat pakte zo goed uit. Maar ik zou dat nog wel een keer echt willen overdoen. En ook met de kennis van nou, dat ze misschien wel een nieuw soort geluid krijgt met 2 van zo'n band samen. In plaats van elkaars dingen noord te spelen. Dat is, zo is het begonnen. Maar het belangrijkste van een bandje is, het begint met noordspelen, maar probeer vooral die een eigen weg te vinden. En dan hebben we met Rowanese gevangen. En dan heeft Los Lobos ook heel zeker gevangen. Terwijl de oorsprong van haar ook de Mexicaanse muziek is. Ja. Daar hebben ze een heel scala hits. Daar kent ze mooi in de oven met vullen. Maar waarom maakt ze zich meug nog te aan? Waarom was ze nog altijd wel nieuwe dingen? Ik denk, de hits is een manier zodat we andere leuke projecten ook nog kunnen doen. Want als we alleen maar die hits blijven spelen, dan zou het einde van Rowanese in zicht zien. Want? Ja, dan ging ze niet meer door. Zo kennen we nog eigen legio, de eendagsvliegen en allemaal. Ja. Maar dan moest er iets mee doen. En ik ben de laatste die de hit niet meer wil spelen, maar het geeft me wel de kans om andere leuke projecten te doen. Dan toch de obligate vraag, die hoogtepunt met de band Rowanese. Ja, het is gewoon ontzettend moeilijk. Als het één hoogtepunt zou zien, dan hebben we net 30 jaar bestaan. Dus er zijn altijd meerdere hoogtepunten. Ik denk wel dat er punten zijn van de eerste keer het optreden Pinkpop. Dat is echt
zo'n flinke hiering in de grond van de tent. Ja, Wat- zo'n wat is- landmark van hier, Ja, is gewoon, hè. dat hebben ze gezet, maar juist daarna hebben we hier al moeten werken om te komen zoals we nu staan. En bijvoorbeeld, de eerste keer met het Metropoolorkest vond ik zelf iets van, ik wist niet wat ik huurde. Ja, het goede orkest achter. Het goede orkest, we waren normaal met 6 man waar we muziek maken. En de mensen gingen dat ganse orkest beginnen. Ik schrok me kapot, ik schrok me echt helemaal kapot. Ik vond het zo prachtig. Ja, Roskilde is erbij, Los Lobos, Flaco. Ik vind er eigenlijk te veel om op te nemen. Er is een